We zijn de coffeeshops aan het langs rijden waar de beveiliging staat. En we hopen dat er vannacht niks gebeurt doordat we er ook staan. De coffeeshops proberen er alles aan te doen om te zorgen dat ze niet zomaar dicht worden getimmerd. Vanwege een stom beleid dat er een mafkees op een raam schiet en dat de coffeeshop dan dicht gaat. Maar is dat wel nodig, preventief bewaken? Op dit moment denk ik wel. Er zijn al een aantal coffeeshops beschoten. En ik denk dat dit het middel is om in ieder geval dicht bij de dader te komen. Hoe vind je dat de gemeente optreedt? Op dit moment heb ik mijn bedenkingen erover. Want als de coffeeshops niet meteen worden gesloten, dan zal het minder aantrekkelijk zijn voor de dader om de coffeeshops te beschieten. Ja. Ik denk dat de burgemeester op dit moment het aantrekkelijk maakt om de coffeeshops te laten beschieten.